It's just me and the city. We're hiding from each other's eyes. Hoeveel? 4. En die? 80. Maar direct graag tot de 50. Of niet? Graag tot de 50. Graag tot de 50. Trekken. Ja. Van waar beginnen we? De paard.
niet? Dat kan toch niet dat je zo los zit? Hoe komt dat je nog vooruit ging? Want je af en toe grip had. Nee, omdat hij dan, je forceert dat open hè, van voor en van achter forceert je dat toe en dan heet hij wel een beetje Alweer. dieper. Dat is heel speciaal.